is een hele bijzondere winkel, hè. Wanneer mensen erin komen, dan laat ik ze met rust. Ze moeten gewoon maar even eens inzien. En wanneer ik zie dat ze hier zien, dan maak ik een praatje, maak ik ermee. Kopen ze wat, hartstikke mooi. Kopen ze niks en weet ik wat, dan komen ze misschien nog eens de volgende keer terug. Er zijn altijd mensen die hebben geen smaak. En die gaan naar dat soort winkels zoals Bolcom en weet ik wat. Nou, op een gegeven moment krijgen ze wel smaak. En dan rollen ze vanzelf eens een keer deze winkel binnen. En zo gauw ze deze winkel ontdekt hebben, dan blijven ze hier vaak ook doorrollen. Iedereen maakt wel eens fouten in zijn leven. Dus er zijn dus mensen die kopen via internet omdat ze graag in een luie stoel willen zitten. En ja, wanneer ze dat graag willen doen, ja, dat is verder hun zaak. Ik vind het erg jammer. Ik ken mensen bij mij op de buurt, weet je, die hun bloemen kopen via internet. Nou, ik vind het onvoorstelbaar. Kom maar in, zou ik zeggen. En zit je goed daar, kom maar in. En zit je goed daar. Dit is dus de opslag. De bedoeling was om hier nog eens een nieuwe winkel te integreren. Maar mijn leven bestaat uit uit chaos. En er moet in gecreëerd worden. En ik kan niet op alle fronten kan ik creëren. Dus ja, soms moet je de dingen een beetje overlaten, weet je, wanneer de tijd er is om te creëren. Dan kan je weer een beetje creëren, of niet? Ik leef in een tijd waar ik de passie van de mensen, of mensen in hun passie wil ontmoeten. Mensen die hier iets ontdekken, die zeggen, goh, nog een toe, weet je. Goh, die Frank Sinatra, die kennen we niet heen. Waar hartstikke mooi, weet je. Of ik wist helemaal niet dat deze plaat ooit was uitgebracht en je hebt hem er toch staan. Of deze David Bowie. Man, ik heb deze David Bowie nog nooit gezien. Hoe is het mogelijk, weet je? En jij hebt hem staan. Dus ik heb klanten die overal, gisteren had ik mensen uit België. Een stuk of 4, 5, kom man, wat leuk, weet je. Om eindelijk weer een echte winkel te ontdekken. Met echte muziek. En met dingen, weet je, die normaal niet te vinden zijn. Het bewijs op een gegeven moment, wanneer ik naar zo'n cd'tje zit te zien. Ik heb de beeld bij me, weet je. En ik moet dat ontcijferen, wat er precies op staat. En ik pak gewoon een mooie plaat, weet je. En baap, ik zie dat, weet je, ik kan het op een normale manier lezen. Daar is toch een wereld van verschil. En het klinkt natuurlijk ook heel anders. Want analoog blijft analoog. Zoals ik met jou spreek in deze camera, op een gegeven moment is het analoog. In mijn stem zit geen digitale piep of weet ik wat, die alles vervormt. Maar het is gewoon analoog. Nou, een plaat moet ook analoog klinken. En zo wil ik ook naar muziek willen luisteren. Zoals ik in feite bij een optreden ben, zo wil ik het in feite ook luisteren. En dan kom je met de plaat, kom je er veel dichterbij bij het geluid dan met een cd. Dit is bijvoorbeeld een dekbed. Dus wanneer ik zo oververmoeid word door al het werk waar ik mee bezig ben, dan slaap ik hieronder. Tussen mijn boeken en mijn platen en cd's. Hij was slechts stem. Een windvlaag over water. Getuigde fel van zin en duisternis. Gebaande wegen had hij vroeg verlaten. Hij leefde hier en nu. Er was geen later. En zo leef ik in feite, probeer ik ook te leven. Weet je. Er is geen later in die zin van je zit in het hier en nu. En wat er geweest is geweest op een gegeven ogenblik. En wat er nog komen zal, dat zien we dan wel weer. Mensen vragen wel eens van, wanneer ga je met pensioen, weet je, enzovoort. Dan zeg ik wel zo, zolang dit vak nog zo ontzettend mooi blijft, weet je. Pensioen begint bij mij op een gegeven moment, mijn neus en mijn tenen in de hoogte liggen, weet je, dan begint mijn pensioen.